U weet het misschien niet, maar uw woning staat op een oneindige bron van energie. De bodem. Eigenlijk kunnen we die bodem beschouwen als een accu waarin energie wordt opgeslagen. Energie waarmee u in de winter uw woning verwarmt en in de zomer koelt. Door middel van een centraal pomphuis, grondwater en een warmtepomp kunt u gebruik maken van deze duurzame en zuinige bron van energie. Het principe is super simpel. Er zijn twee bronnen aangebracht, een koude en een warme bron. In de winter stroomt water uit de warme bron via het centrale pomphuis en het distributiesysteem naar de warmtepomp in uw woning. Via de warmtepomp en het vloerverwarmingssysteem wordt de warmte over alle vertrekken verspreid. Door de warmtepomp bereikt het water in het vloerverwarmingssysteem de juiste temperatuur. Zo zorgt de warmtepomp met behulp van bodemwarmte in het hele huis voor een aangename temperatuur. Ook warm tapwater voor bijvoorbeeld de keuken en de badkamer wordt op deze manier op temperatuur gebracht en in een boilervat bewaard voor direct gebruik. Het bronwater staat zijn warmte af via de warmtepomp. Het afgekoelde water wordt vervolgens afgevoerd naar de koude bron. Het water in de koude bron koelt daardoor af. In de zomer wordt deze koude weer gebruikt voor koeling van de woning. Het water uit de koude bron wordt via de warmtepomp over alle vertrekken verspreid en opgewarmd door warmte uit de woning. Zo wordt er dus warmte onttrokken, waardoor uw woning tot een aangename temperatuur wordt gekoeld. De overtollige zomerwarmte wordt via de warmtepomp afgevoerd naar de warme bron. Het water in de warme bron warmt hierdoor op. In de winter wordt de warmte uit de warme bron weer gebruikt voor het verwarmen van de woning. En daarmee begint de hele cyclus weer opnieuw. Door deze duurzame vorm van energie kunt u flink besparen. Door warmte- en koude opslag is de warmtepomp heel energiezuinig. De warmtepomp gebruikt elektriciteit om bodemwarmte om te zetten naar verwarming en warm tapwater. De kosten hiervoor zijn afhankelijk van uw verbruik. En veelal lager dan bij een cv-ketel. Minder CO2, minder energiekosten. En altijd een heerlijk comfortabele woning.